Goedendag. Welkom bij het nieuwsoverzicht van vrijdag 13 februari. Dit zijn de belangrijkste berichten van vandaag. De rechtbank in Den Bosch doet vrijdag uitspraak in de stintzaak. Bij het ongeluk in Os in 2018 kwamen 4 kinderen om. Het OM eist jaren cel voor de directeuren. Hun verdediging zegt dat de precieze oorzaak niet vaststaat. Nabestaanden willen dat de directeuren verantwoordelijk worden gehouden. Ook is er 3 jaar cel geëist tegen Romeo Kastelen voor witwassen. De politie houdt in Stadskanaal een 34-jarige man langer vast voor autobranden. Cybercriminelen hebben toegang gehad tot gegevens van 6,2 miljoen Odido-accounts. Namen, adressen, telefoonnummers, geboortedata en banknummers zijn mogelijk gestolen. Odido onderzoekt nog hoeveel mensen zijn getroffen. De hack werd afgelopen weekend ontdekt. De autoriteit persoonsgegevens houdt toezicht op de zaak. Klanten krijgen bericht van Odido als hun gegevens zijn gelekt. Xandra Velzenboer heeft goud gewonnen op de 500 meter short track. Jens van 't Woud won goud op de 1000 meter en is de eerste Nederlandse man met Olympisch shorttrack goud. Merel Konijn pakte zilver op de 5000 meter schaatsen. Het stroomnet in Flevoland, Utrecht en Gelderland zit bijna vol. Na de zomer kunnen er mogelijk geen nieuwe huizen worden aangesloten. Organisaties en politici willen snel maatregelen nemen. Netbeheerder Tennet ziet meer risico op stroomstoringen. Bouwend Nederland zegt dat er sneller vergunningen moeten komen. Provincies sturen een brandbrief naar het kabinet. Wesley W. uit Helmond hoort vrijdag zijn straf voor misbruik van 20 kinderen. Het OM eist 15 jaar cel en tbs. Maurice M. uit Beek en Donk kreeg een extra jaar cel voor misbruik van zijn dochter en buurmeisje. Een vrouw van 54 is aangehouden vanwege mishandeling en verwaarlozing in een gezinshuis in Niekerk. Zij is weer vrij, maar blijft verdachte. Louis Vuitton heeft van het OM een boete van €500.000 gekregen. Het merk heeft in Nederland niet goed gekeken wie veel cash betaalde in de winkels. Daardoor kon misdaadgeld worden witgewassen. Een vrouw uit Lelystad wordt verdacht van het witwassen van ruim €2 miljoen in contanten. De zaak tegen haar en 2 anderen loopt nog. Mikael van Gerwen heeft in de Premier League darts van Gerwyn Price verloren in de finale in Antwerpen. In de halve finale versloeg hij wel wereldkampioen Luke Littler. Gian van Veen verloor van Price en stond snel buitenspel. Van Gerwen staat nog steeds bovenaan in het klassement. Dat was het nieuwsoverzicht van vrijdag 13 februari. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.